Kijk, ja. Goedemorgen, hallo. Goedemorgen, dit is Sandra, onze grote vriendin, maar die kennen jullie vast wel. Van de Sound Medicine. Ja, mijn naam is Sandra de Vos. Ik heb hier gelogeerd gisteravond bij Tijn en Binky. En we hebben weer samen geconnect voor ons concept Sound Medicine. Dat we over een paar weken gaan doen. Dus daarom ben ik hier, super fijn om met jullie allemaal te verbinden. Dit keer gaat het misschien een tikkie anders zijn, want ik maak ook kosmische klanken. En Tijn vroeg me gisteravond al van, zou jij het leuk vinden om de stadsverlichting te doen? En toen dacht ik, nou is goed. Een heel klein kort verhaaltje. Ik was een paar dagen geleden op Ibiza en daar ben ik op een kajak naar Esvedra gegaan. Om daar de vortex, die ons herinnert aan de downfall of Atlantis, om die te closen, te sluiten. Daar heb ik toen een Facebook Live gedaan. En tijdens die Facebook Live kwamen er dus allemaal dolfijnen. Dolfijnen, echt fysieke dolfijnen, onder mijn kajak zwemmen in een cirkel. Dus vannacht heb ik de hele tijd die dolfijnen gevoeld, want die dolfijnen die willen spreken. Dus dat gaan we nu toelaten, als je dat wilt. En daar ga ik wat kosmische klanken bij maken. Dus laten we maar diep inademen. Stel je maar voor dat je cellen lekker helemaal vrij kunnen bewegen in je lichaam, helemaal totally ontspannen. Je nek is ontspannen. Stel je maar voor dat er een hele lichtkolom door je ruggengraat heen beweegt. Dat je voorhoofd, je derde oog, een beamend licht wordt. En tegelijkertijd voel je echt hoe je ontspannen gedragen wordt door Moeder Aarde. En nou, stel je nu voor dat je langzaamaan overgaat in het drijven op water. Drijven op water. Drijven op de zee. Maar de zee, die kan je echt toelaten om helemaal te ontspannen. Kun jij je helemaal laten dragen door de zee? De zee en jij werken samen. En langzaam kom je in een diepere ontspanning. De golfjes nemen je op en neer, super ontspannend. En langzaam voel je dat de aanwezigheid van de dolfijnen groter wordt. Langzaam komen de dolfijnen dichter en dichterbij. Overal vandaan komen ze dichter en dichterbij. En beginnen ze nu om je heen te zwemmen in een cirkel. Open je handen, zodat al die sprankelende energie helemaal ontvangen kan worden. Klaar is om uit je systeem, uit je lichaam, uit je veld
losgelaten te worden zonder dat jij ook maar iets hoeft te doen. Oeh, kan worden meegenomen door de dolfijnen. Vloep, zo het water in. Opgelost. Oeh, laten we de dolfijnen nu spreken. En hun helende energie met je delen. Misschien raken sommige dolfijnen zelfs met hun neus wel je handen aan, je armen of een ander deel van je lichaam. Oye, oye, la mantie, oye, kikie, omo, tonge, niata, ele, tikie, tu como chukumetika, ele, o, tele, yarte, yatanga, mundo, li, kiwaka,
tewake motun kuruluku. Warkukuk.
amor kilwati ki makchi kunkuk. Si ke kokokokokokokokok. Yerie tu kulukuk. Teo lambai kiti waka. Wikindi chukul mate waka. Use waka. Use waka ki waka. Wai ala sekweta yakakua. Biwa machika waka. Sewa. Sanasi kawaka. Cirkel jou echt dragen. Jij kunt je helemaal overgeven in de snuiten van de dolfijnen. Tillen jou langzaam een klein beetje boven het water. Je kunt je armen spreiden. Oeh, je hart helemaal openen naar de zon. En langzaam laten ze je weer zakken in het water. En langzaam gaat het water over in dat daar waar je nu bent. En voel je weer echt. De grond, de aarde, onder je, verbonden met de aarde. Dankjewel, prachtige dolfijnen.
Langzaam kun je je handen, je voeten, je vingers een beetje bewegen. Neem je tijd om rustig terug te komen. Maak er een hele fijne, verfrissende dag van vandaag. Laat de zon lekker je huid verwarmen, je hart verwarmen. Voel vandaag misschien bewust ietsje vaker de joy die de dolfijnen ook brengen aan ons allemaal. Heel veel liefs. Ciao.